De vijgenboom. De koning komt weer bij. Hij is nog veel bozer. Verdwijn, schreeuwt hij, mijn land uit. Ik wil je nooit meer zien. Je stok en je sloffen blijven hier. Maak dat je wegkomt. Moek gaat op pad. Hij is weer arm. Niets heeft hij meer. Geen geld en geen goud. Geen stok en geen sloffen. Moek loopt tot het avond is. Dan komt hij bij een beek. Moek kan niet meer. Hij is doodmoe en hij heeft erge honger. Langs de beek staan bomen. Aan die bomen hangen vijgen. Lekkere, dikke vijgen zijn het. Moek bedenkt zich niet lang. Hij klimt langs de boomstam omhoog. Dan gaat hij op een tak zitten. Hij plukt een handvol vijgen. Onder de boom eet hij ze op. Dat smaakt. Moek kan er niet genoeg van krijgen. Nu nog wat water uit de beek, want van vijgen krijg je dorst. Moek loopt naar de beek. Hij buigt zich over het water. Dan schrikt hij heel erg. Wat is dat nou? Hij heeft een lange, dikke neus en twee verschrikkelijke grote oren. Hij begrijpt meteen hoe dat komt. Dat komt door die vijgen. Eigen schuld, nu heeft hij niet alleen een groot hoofd, maar ook een lange neus. En het ergste zijn die oren. Maar er is niets aan te doen. Daarom gaat hij maar slapen. De zon komt op. Moek wordt wakker. Weer heeft hij honger. Dan maar weer vijgen, denkt hij. Moek klimt in de tweede vijgenboom. Hij plukt een handvol vijgen en eet ze allemaal op. Dan buigt hij zich opnieuw over de beek en hij juicht van blijdschap. Zijn oren zijn weer klein. Zijn lange neus is weg. Wat een geluk. Maar wat een vreemde vijgen. De eerste geven een lange neus, een paar grote oren. De tweede boom draagt ook vijgen. Die maken alles weer gewoon. Daar kan Moek iets mee doen. Wacht maar eens af. Moek plukt van elke boom vijgen, zoveel als hij dragen kan. Daarna gaat hij op pad, terug naar het paleis van de koning.